Naast de bekende toelatingseisen die ook te zien zijn in het overzicht, hebben we ook een intakegesprek voordat je begint aan de opleiding. En in dat intakegesprek gaan we eigenlijk met jou in overleg of de opleiding ook wel echt bij jou past en ook met de richting die je op wil gaan tijdens het werken. Het is belangrijk om een goede match te hebben voordat je aan die opleiding begint. Voor de deeltijd is het belangrijk dat je een werkplek hebt waar je ook de opdrachten op een geschikte manier kan uitvoeren. Dat betekent dat je ook in een organisatie, in een bedrijf werkt waar die verschillende soorten van opdrachten ook uitgevoerd kunnen worden. En dat je daarnaast ook in het bedrijf begeleiding hebt. Een ander belangrijk onderdeel van de opleiding is natuurlijk de studielast die je meemaakt tijdens het studeren aan de HAN. De gemiddelde studielast voor de deeltijdstudent bestaat uit 20 uur in de week. Nou, daarvan ben je 8 uur bij ons op de HAN. Dat betekent dat je zo ongeveer 12 uur in de week nog zelf moet besteden aan de studie. Nou, dat kan je bijvoorbeeld in het weekend doen, maar ook iedere middag aan het eind van de dag even nog een uurtje met die studie aan de gang.